Suzy, ja. De boete-echtelijke dochter van André Rieu. En hij heeft me huren spelen, ik heb me voorgesteld aan hem. En dan zag na 2 noten zeggen, ze is het echt. Dat zag je tegen die 200 anderen hoor. Wat bleef? Dat zag je tegen die 200 anderen hoor. Nee, ik ben het echt. Ik ben het echt. Ja, het klinkt geweldig, ja. Zou ze me kunnen huren? Ze overstemmen me, maar anders zou ze het kunnen huren. Ja, nu hoor je het ook, ja. Het is meer als Stevie Wonder met de bril op. Ik ben Andrea. Zo, Andrea Rieu. Ja, uitzonderlijk. Het is de eerste keer dat ik het durf zeggen. Echt hoor? Nou, laat het dat niet huren dan. Hij wil het niet toegeven, maar het is echt.